up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, Lukumang, Nana Sasaba Yokoromo we Wato, alla de Young One de Lucenda, de Ronald Alamalap, we Bardo di we Cardenf con Archie en Luku Prespartori, no, na fire so verkiezentori. Sobuso, sapsaye du, denga fesi, no trons donk tata, tak ines pang of inego stem, imgo stem, omdat politiek e bemoei na ngayon. En mis don jang, nanga, we one time brother, ano bede wan pistema, doro baka brarut. Ja, mas era gambo, mide baka tide, hucara programa puno senan saipsa. Ma fos mi biying, ma bar alades ma orina trase, de diaspora senamang saitan trase. Leksa mas era gambo takikba, tide na, ja odinam amumei, de saipsa, na verkiezing. En natuurlijk, we actie allemaal takjeren nou. Gebruik afverstaan. Arki precies sade mij doe en sade mij doe. En natuurlijk, onde ook toe leksen aan zeepsa. We tjade zijn precies wat is aan de. Anom dat zo. Asasande, de kan trek de conclusie. Want kan de 2015, 2014, iba een soort bribi. Ja? Ja. Terwijl de man bij de bezige dici peti. Zonder of isabi. Isap fame kara sandati. Isap koti tok. Ja. Ay waka onder doti. Teisha ka loktu. A kontek winti. Ja. Ma koti no onder doti tanda te pota young plantje in a doti. If you know, there is a piece doti dati. Ay kot ala de rutu. De shabont napu. Ja. A plantje at napu. Ja. Go hareng. Na society as tengele ka tichi. Ade de. Ja. En dati na apartheidis di dekar NDP. Isabi toch. En mioju ete wan voorbeeld. Te verfi wan oso moya lasani. Da asor mooi te luke je fije mooi. Ja. Ja. Maar fi druka korosi of a sponsor sani na postu of a planga metago for udu. De here prep. Maar ano udu loso. Na een soort bubu die eborogo in a udu. En wis fa udu teranga de enyama udu maar dat doro sea ne nyang dus dat je denkt dat na een boom postu ya bina o se vino look bad dat ke loose fa de tapu. Dat is zo. Isabi toch? Ja. Dat ook toe en alasma sam die archi luku verstand dat kabubu dat nou een gevaarlijk zijn. Ja. Want hij trouw een soort san leki poiri. Oria, ja. Ja? Lek series. Ja. Voorzichtig, ik kan spoit aan de resiga initiëren en zo. Vernietig je verstand. En dat apartheid is toen aan haar konderen. Dus zij want hij. Dus, als hij negeert, ik zeg dat betekent ook goed ook. Ja, hij is er mooi. Hij is er mooi. Ja. Dus de partij is er mooi. Ja. Dat hij druk en potu, dat maar klaar. Ja, dus lek va exif den de dape. Ja. If je bossa exi dat tienje kadoro, maar de tienje kong. Ja. Je verstand. Oké. Mom sap wan santaki apartheid VHP bij een persconferentie. Ja, natuurlijk. 30 april dan hebben we een persconferentie. Nou, dan mijn Karasani verkiezingsprogramma. Ja. Dan leg je uit. Sadema Odu 2025 kom in 2030. Yes. Mooi zo. Dat is mij zo dat hier no. If we kom, we komen baka. Ja. We komen baka. En de sandis we realiseren. Want als aan dina a trewerij we baka toch? Ja. We zitten kom baka toch? Ja. Dat is mij tak over economie. Ja. Is dat weet ook dat moest het morgen snel opzet onderwijs. Onderwijs, volksgezondheid. Alles dat die opzet. Veiligheid. Ja, tuurlijk. En ook toe binnenland. Ja. Dat doen we vergeten. Zo, want dat die volg a persconferentie, dat want taki. Sang a president diswani. Ja.
Awan regeren Chimoro vrij. Ano dictatuur, want ja, bis mij vindt dat jij van me vindt zo'n zetel na dictatuur. Nee, amantak worko na alasma die aba seref leina seref denki. En if je abuan terke tak je nyamoni corrupt je fufuru je disi, unoma worko nga you. Je verstaan. En daarom mek ik van president zo we gewoon waarschuwen gona desma. Tak jere no. Ano ala say branchi na go to. En ano tede may mek bonfuru bari. Ja, bonfur ka wel flaka ka wel disanga dati. Im archi aboskopu. Anom delek nana fosite nana bega ade bijeenkomst, de politiek bijeenkomst. Taka o say tam nana mada sade biji mantaki. Amantaki yara. Ma aksi nana sa amantaki. Baya no aksi mi mamantaki. Dat want tak nana no verstaan noti. Dus dat hij. En no mek asan dat kor you. You go te use dong want archi yere na een vak apart. Fi tek desan tak in you fi go verwerking. Ano en ino me wakai tak sani sa terawan takik ba. Want ino sapsana bedoelen ven sa taki. Dat teji wan sani mimitanga wamang. Ama etak over tumun tori. Tumun da of 200 dagen. Dan kon er bij city. Isabi toch. Maar asan dati. Na wan taki. Ma tego luku na lekfa bubu. De ma be denk taka balak ben boom. Ma balak no be boom. Abe pori babif yabif chencha balak. Yabif mek wan yung fondering. Yabif set yung sani. Isabito. En daarom mek in een persconferentie a president taki dus nu a basis leg voor Gomoro Fara. Maar man tak ook toe. Want bepaalde de partij, je legt uit, de man mag rokken naar VHP. Maar dat natuurlijk, in Afro-Kangami, want mij ook toen nog Afro-Kangai, in de zin van, you bedrag on de 10 jaar. En daarbij, een bank, Ileja bank, centrale bank. Alla de bank, je tek lening. Je tek paimang. Je voert sessie van volk. Je begrijpt toch? En dan mijn vraag me af, dat mi nog kan roken aan jou. Dus in aftekens afvolk dat keren no, mi nog roken aan VAP, maar mi ook tot dat keren no. If mi tegi kom, dat zei je leg me uit. Ungo voerdoro. Mim voerdoro. Mim leja banyi. Alla de torat mim do. Maar no kan toch. Dus if je nog maar veranderen je schreef, veranderen. Alla de torat hier. Dan milik via pino ka rokan ayu. Maar je ref anu gwet kot biji tonton. Na biji tonton tan kot yara. En kunu na wan valk sani. Want asans na wan kunu. Opeenvolgend vanaf 2010. De man bedo. Dat 2010 zit kom mooi. Dat is scattering, i poring. Dat yaba deseti. Yaba dekati mako archi sa wan kon man etaki. Eigenlijk is het zo dat de AMS een verschijnsel van koppigheid is. Met Chan Tantoki heb ik al vele aspecten van het beleid doorgesproken. Niet nu, maar in zijn voorbereidingstijd als president-elect. Nu als president heeft hij de aanwezigheid van een voorganger niet nodig op zijn kabinet. Wat hij nu nodig heeft, is een volk dat hem niet in de steek laat. Dat ik trots ben dat ik vandaag president ben, net zoals Ronald Venetiaan president is geweest. Dat ik vandaag, en wij zeker, president van het land zijn geworden, is dankzij ook de AMS. Bedankt voor al uw bijdrage. Voor je gezondheid. Dat doe je, want na papa disi beseta san 2010. Zo je bedoelt Venetiaan. Venetiaan. Na een bezetten dat hij kan take over naar een koers voor 2 takten. Isabi. Maar je ja zo. Tetro wan wiriga watara.
Anaseref de poriara. Nee. Nee, tuurlijk niet. Zolang ade na watera. Ja. Hey, Sani, Ja. hey pori, Ja. hey pori. Ja. Iden ka zomaar watera kon tungro. Dus dat die. Na de wiri. Ja, ja. De na watera. Mhm. Dus de berekent taki. Teo chisi serefi. Da lati. Ja, ja. En dat mitser nang. Mhm. Da a regering die skong. Da ko seten baka. Ja. Dat julek volk no mag mek a fout. Fusma die mek die doe omelezi want dat mine kar fout. Want de tak de mek fout. Maar dat Nee. mine kar fout. Nee. Desma die vernietig. Maar zo dede. Aso den tak na de tang so. Dat die toch? Isabi. Ja, De mano dat- man de anders ja. Nee toch? Want no one bara teron tak no do. Nee, nee. No No. one corrigeer. Correctie nog deze receptie. Nee. Want een fraude is hier. Ai. Ik ben de voorzitter van het parlement toch? Ik corrigeer dit. Nee toch. Weet je nou? Ano corrigeer in een eji oso serefi. Dus dat die. Zo gevaarlijk. Ja, dus. Da lastang. Ja. De man die de moro fara fen pedi. Alle dit door dat die me toch? Ja toch. Dus je ziet dat je financieel leg ook te uit. Dat jere nou. Chance toki na juiste man voor president. Ja. En zang allemaal leg uit toe. A volk moest ondersteunen man. Ja. Niet dat bepaalde juni, niet a volk moet ondersteunen man voor drie kondre. Want dat financieel zie dat de enige man. Ja. Saka drie kondre toch? Baka financieel. Ja, maar jere ja. A fout sa mek 2010. Ja. Uno mag mek a fout dat moro. Nee, natuurlijk niet. No de. Ugo omeyari. Ja. 10 jaar moro fara. Ja. Je verstand. Mhm. Dus den berekent taki. A fout dati. Uno mag mek moro. Nee. Isabi toch? Nee, helemaal Want niet. dat tek 5 jaar. Dat zet een basis baka. Ja, basis city. Fukan go moro fara. Da smau koteji takim hata man want ama nu stani. Ja. Inom loba man en de krioro di e joina man da de man na redi musu Ja, da ja. de man at na dati. We jere jaso mi masar gambo dignity ete you wansani en u kan taken u kan proberen alla fasi. Ik ben niet om te kopen. Nee. Want mine long bakasani mi zorg of mi serefi. Ja. En so mi kweki de chimf me toe. En so yung kweki de chimf you ook toe. En of go long bakasan go opoi anu. Ja. Anu absen. Yung woroko. Yung shoga. Yung dosani. Ja. Fude yung chin op. Teki ten fude yung chin op. Want tes me bardak anega nego. Abe taranga inderdaad. Ibe taibere. Mhm. Ma a taibere psa. Wan pisik ba. Ja. Isabi ka lus-lusa a rimop chin so. Natuurlijk. Ja. Alibe go. Mhm. Mano mek de man kon chisi baka. Taki yang ibe pina want to de ube broko Dave go lend money by pakket J. Ja. Dat is no beleid. Nee. Dat is geen beleid dat na volk brood en spelen je ja volk. Ja, ja. Oh, a volk soeto populistisch beleid. Ja. Dat uno ap van udu. U ap van udu. Bouwser dan op. Ja, want het is bij mij arki bepaalde man. Bepaalde man leg uit dat jere no. De mij tegen misrim. Dat ja, NDP gide pakket. Mi tegen man dat maar ja, a pakket zei kisi. Dat jogo bori yang dakba. Maar lugu sang via pidu. Via pi sorgu ga economie. Via pi is sorgu dat jere no. Koopkrachtversterking ikisi. Ja. Ik zou koopkrachtversterking. You can buy precise you want. Ja. Ina wakta pakket want kan ino wana ayu of you wana gerpesi. Ja. Dan je kisa sesi, je kisa sesi de go buy say wani. A OV verhoog ook toe. Ja. Ala de sana team luku, in luka pakket en buiten din. Ala man bij kies pakket. Bepaalde man bij kies pakket, maar ina koopkrachtversterking. Ina doen niks. Hij kon automatisch dat berekenen. Automatisch aan mij kon. Ja. De ambtenaar. Juist toch. Libiseti. De pensioenman. Alles aan zit. Libiseti. Ja toch. Want in sabi mim tijdje des ma die swansani. Omdat tijdens Bouterse 1, Ja. de amerali bij de VP, dat fene bij meki poti a resolutie, Ja. taki de ambtenaar de gwanga pensioen, dat de man dat pensioen bij de waarde vast. Ja, ja. Dus if a koers bij gwe, de kis moro SRD. Juist. Da koers bij sakayu SRD betjes moro waarde. Ja, ja. Dus je bent dan stabiel. Ja. Da poering Ja. na a regering die kon
Ja. Masara akai bersing na enkong dat de man voeren in baka. Ja. Ja, dat de lanti man de pensioenman miseref tu chisto. Ja, natuurlijk. Je verstaan. Ja. Dat is een TWK. Ja. Je verstaan. Mhm. En dan no dat is baka. Mhm. Ja? Ja. Dus we safri dus dat ontaki. A president is niet no once maar baka. Nee, helemaal niet. Ja? Helemaal Iedereen komt mee. Iedereen komt mee, ja. Uno just karabin bari we haru serf ka grong. Nee, asane wakana fasi en hij go. Ja. Je verstaan? En wat moro belangrijk zijn doen. De mij zien een poco. Wie zei du chella. Ja. Dat na libera papa. Chella abe euro. Ja. Maar budgetteren. Dat belangrijk. Ja. Faye zet a huishouding. Ja. A huishoudboekje na oso. Na dat na a economie van gezin in kleine vorm. Ja. Dat bigi vorm dat na regeringen zit. Dat a koers. Economie, alles aan het zetten. Ja, a koers waka. Ja. Isabi toch je kisi kokara versterking. I ourde money alasani. Ja. Isabi je venjepi. AHP ka bay goron bunkop no. Ja. Ja, ik kan zorgen dat if yabi i courant ik kan zetten om 25 golu. Ja. 1 vierkante meter. Mhm. Ja? Ja. Ik kan etron eigendom. Weet je wat dat betekent? Mhm. Zo de regering dwingbaar. Dus dat is. Je verstaan? Zo. Maar dat je shitak dat is maar de jompot na pata podium en leg uit. Het disi et dati. Archie en Luku vaden doen nga kondere. Want in eigen huis, agesa onder druk hebben de tak gotro parlementvoorzitter ga NDP, want milibino boom. Ja. Je verstaan. Want sam doe mi kanoei. Ja. O Arjeng. NDP-voorzitter Jennifer Geerling-Simons wil corruptie bestrijden terwijl de grootste corrupt-eling in haar eigen huis woont. Haar echtgenoot Glenn Geerlings. Glenn Geerlings is betrokken bij vele corruptieschandalen waarbij hij miljoenen heeft verduisterd van de staat. In 2012 was Glenn betrokken bij een grote fraudezaak bij het Surinaams postbedrijf Surpost waar hij werkzaam was. Uit het rapport van Chong A-Hung Accountants blijkt dat hij een grote lening van $153.000 Amerikaanse dollars onder de naam van zijn bedrijf Sicon NV had genomen, met Surpost als borg. Uiteindelijk kon Glenn zijn schulden niet terugbetalen en liet Surpost zijn lening terugbetalen uit staatsgelden. Uit het rapport blijkt verder dat Glenn meerdere schulden van zijn bedrijf door Surpost heeft laten betalen. Glenn heeft op 31 december 2005 $840.766 Surinaamse dollars. Op 31 december 2006 $1.953.270 Surinaamse dollars en op 26 juni 2006 €250.000 uit de kas van Surpost gehaald om zijn schulden te betalen. Glenn Geerlings heeft op deze corrupte manier miljoenen Surinaamse dollars van de staat gestolen, maar de NDP-regering heeft hem beschermd en nooit een onderzoek laten uitvoeren door de Centrale Landsaccountantsdienstklad. Simons heeft als toenmalige DNA-voorzitter haar man Glenn beschermd en meegewerkt om de staat op te lichten. Glenn maakte ook deel uit van het management van Para Industries en gebruikte deze fabrieken om drugsgelden wit te wassen. Vervolgens heeft hij de fabrieken bewust kapot gemaakt. Glenn zit in het bestuur van Unasat en heeft het perceel van Miglis afgepakt met medewerking van de NDP-regering om daarop het Unasat-gebouw te bouwen. Simons wil nu pas corruptie aanpakken, maar zal ze haar echtgenoot Glenn ook opsluiten en de gestolen miljoenen Surinaamse dollars teruggeven aan de staat. Dat 5 senatoren dat die. Nou, apoku na, dat bedoel, die arka apoku, maar arking. Ja. Want if you know arking, dan is dat zijn mij zingen toch? Ja. Zijn mij leggen. Maar arking is dat precies disnator. En in een andere keus, dan vind je pie, kan je pinator zien. Zo simpel is het. Zo simpel is dat. Ja. Omdat VHP de man abi kader. Ja, man. De man die kan doen. Ja, toch? Ja, toch? Asan anouansa ni fu je go lukuta ki yafa lo disi Ja. of yafa gemeente disi Nee, of you naf dati dan min poti wisi no sab noti dan min poti da pasa ne worko so. Nee, en buitendien was allemaal Sanamara. Ja, Dus we worden samen. Ja. Alleen te you, awansani dat je lobby furu, Ja. dan maar ook aan mij. Uno man asani Uno man, feri dat want de man taki we met pechom gaat. Wat er mee besmet Zo hoor. simpel is het. Zo simpel En is het het. probleem sang o de idee ke lof chara parse bedrog discontot een keer ta kata paspoor. Meneer,
Idee kay malligheid voor Chadeko, want die no man Chadeko ara. Wat if je het voer, brada? Is dat moeilijk, hè? Nee. Moeilijk? De man ap kleptomanie. Ja, toch? Na wan city. Isabi, na two soort smile luki. Ja. Psychiater en een psycholoog. Ja, toch? Abi luki, Ja. fi konde, dek libisma. Ja, ja. Isabi toch? Ja, ja. Dan, en atori, mus go doro. Ja. Want a bun worko. Setik ba, Ja. dan go doro. O archapoku. Orange on the beat. Oh, Sranang. Oh, Sranang. Ay, Srana. Oh, Sranang. Eki big up. Uno con kodu af-afsan. Ogwe. Uwisi pa santranga. Uno la si ho. Uwisi pa akasi beleg. Uno la si ho. Srana you tranga. Srana you tranga. Srana you tranga. Petre de con. Bobina stay. Srana stemba wis. Me kuno play. Why ekte der sautara kontrego hey. Srana ma pina sak ma wade. Pinamoro, un resasoro. Oil and gas sensitive, pai den pai ma sabe meki. Srana sano seti, abib chimpa sensi. Srana mango tranga wami sabi uno lesi. We oru fraga hey, we can of the no masaka we. Straight, no, de no masaka we. Oh me ari pawe, sigu ontwikkeling dus broncorruptie. Straight, no, de no masaka we. Uno pinamoro, un resasoro. Oil and gas sensitive, pai den pai ma sabe meti. Sranamang, unawa, kofetigi we kondre sranam. Kogwandru kona wambika winawa. Atendoro, uno pinamoro. Atendoro, uno pinamoro. Dat doe je rapoko. Dan no loze belofte. Nee. Na san sa presteer sa nakpoti. San fasi. Ja. A basis seti. I verstaan. Want de man be promistra san toe. Ja. De man be promisani 2014. Ja, ja. A man die be zorgu tak sama nga tante Jenny. Voor bepaalde san no be mapsa. A maf na schoolse opvang. Die nyama scatera money. Ja. A money of depot is corrupting. Ja, ja. Ja? Ja, ja. Da man dat het napu anga brat kanti fe mofo. Etak fayo re anga taram gua flora. Ja. Fayo re anga taram gua flora. Da Jozef vader vandaag aan de dag is hij wijlen. Ja. Ja. Da SRF tak fatreino gua onverwacht bosse. Ja. Maar de san dat kono. Ja, de kon ja, dat billboard. O dat billboard. Bord. Ja. Ja, video. Video. De kan lukken. Ik kan lukken. Dus steeds door je lukken aan je telefoon. Ja. De ime denki. Denk je dat is toch niet? Dat idee na terrein. Ja, nee, of ja. idee na terrein. Ja. Je gwa flora, je gwa onverwacht. Dus dat hij. Isabi toch? Ja, toch? Want alla de sant betek mee, pe de man beji antaki. Ja.
want boyti de pres dat no bo sungu. No, alles aan boseti. Want afwater en bo set direct aan wan soort sani. Je verstaat. Ja. Maar op bagafen, a leider se refiti be je de man e horo afvallen kaspotu. Amatak tagalala. Ja. Isabi tok tak na lau san de man tak dape. They make the volgende keer megashi. Ja, nou, uteku ai dau luku. Enige, sami breedte wel, one piece hoop there, voor het maar voor centrum vooral. Centrum vooral, want dat is hier toch, Dr. Redmondstraat omgeving. Wat hoop dat we met Abida maar voor Flora en Taki, er komt een tram. Dus je kan rijden, naar je tram, voor onder een boom, die je want naar Purpangi. Het is zover. Het is haalbaar, technisch, financieel. Zo, dat doe je van de Orwa Spotu. Alla de ding. Dat lukt nog. Ja, toch. Je moet eerlijk maar zeggen wel. Als ze nou volk in vergeten, of de play vergeten, of bepaalde groep in vergeten. Bepaalde groep, want met eerlijk, missie stond ja. Je know. Alla de 10 jaar, Samsa, de mas draai, NDP draai. We gaan poten soji en leg je uit bepaalde zaken. We gaan tek me toe. Want dan dat no de, dan een probleem dape. Ja. Je sap de zani. Dus no one de man voor NDP, toch, apartheid dat kans, doen dan visie, dan leg me bepaalde zaken. Oh, tegen me ja, sada mij tak no. De meeste de man, te de man kwam mee, dat is dan aan mee. Want met tak cijfer te rangen, man. Ja. Dat mij kan nou tak ja, maar isabi toch NDP doet pungfursani, NDP doet projecten. Met hij dat NDP pot papira, pot santa papira, dat project. Maar ze hebben niet uitgevoerd. Nee. En vandaag aan de dag, dat mij tegen me ja, maar VAP voer uit sang de man bepota papira. Hier nog. Lolo sana tegen hem leg me uit. Nee. Dat hij je doet. Oh, dit dat ja. Het is mijn project. Maar je voert uit toch? Ja, dat is het niet van jou. Maar dat maar de poteta papira. Na van volk, je bent doen, ja volk, die no doen toch? Ja toch? Je poteta papira, of je sa volk. Dus dat is mijn leg uit. Of je sa volk. Dat is dat nog. Ja. Maar mi kon hem corrigeren. Ja. Dat doe alla de sani. Isabi toch? Ja. Je bent pot pe campus boka mongo. Campus boko na... Para. Dis wo doen. Ja. Academisch ziekenhuis verbouw. Juist. Wallo soort van beetje billboard potty. Noti no do. Juist. Tidena day meko doen. En dan no oil and gas. Participeer voor jepi dat atoso voor komoro beter baka. Maar dan heb ik naar de sani. De mas scatter, de mas gwe na monitor, de mas anga aseje na wang. Na sani voor weg naar zee toe toch, de moet aan dek toch, de moet naar de toer dape. Na de tori maar no doen. Nee. De doen maar de te wij hebben het op papier gezet en via P, ne pot next papier via P, ik go door. Maar via P doe het toch. Maar je ja zo, in a bigi politiek in grond tapu. Ja. Mek de man die zich banga bebouw. In a bigi politiek. Ja. Te do wan san ja volk. Ja. Dan mi wan sabi sa de man betak. De taki ja VAP kon daar vooruit. Ja. A koopkrachtversterking. Ja. A verhoging van AOV. Ja. A sanif de pensioenman. Ja. Dat te de kon dat dem teji mitak de no doen. Dat staat. Want na VAP potata papira dat de no doen. Ja. Dan mek de collega's aan dat uit. Dat staat hier. Dus Artiman lukuman na sasa vooral de jongwan. Ja. Sabu serfi. Wan burichine na ke serfo me leisiara wan stom. Nee, tuurlijk niet. En wan samyo te juno. Ube verwakti taki na 200 day. Da regeren dis bege prati pakket juno. De is dong. Je doet noti. Ja. Je libi. Je kan go corromper. Je kon een partij gebouwd. De is dong. Je play dam. Ja. Je play shulbak. Anga de sandati. Je doet noti. Da te wamam sabay wan biri juko drinje. Dat na libi. Dat na libi. Oh. Isabito. Want wan biji man beler mi wan sani. Tak yere no. Im set wan kas money. Mi te ama sot kas money. Da bank der.
Amantak niano dat me bedoel. Suma maleri we supporte me ka go leri. Suma no maleri go pran gorong. No sem go kwetji of je go do say sabi. Je verstaan, dan doe je mee aan de economie. Je jepi en economie ete walisi met te juno. A verwachte sabe desa desmabe abi tak ja da pakket bio prati doro da sani dan aleu lekker land. We zijn geen zorgstaat. Nee, tuurlijk niet. Ja, ununa wan staat die a probleem die moet zorgen taki, want wij hebben een kleine economie en if a bigi economie in Europa, Amerikaan, jogo de. Ja. Lekipje economie wo vieren. En het is een prestatie dat we horizont. Lek fafene be horizont ook toe. Aten van bankencrisis. Dat de man horizont. Ja. Isabi toch? Dus, ja zo we horizont. En je ziet safri. A productie eko opgang. Nu noem je er want saba papa e meki. Ja. Jere dat. Ja. Dat meer hè. Ja. Dat is toe. Bueno. Dus dat je ziet tak asan wani. Maar wansan sabi. No make no wans ma kon koryo. Want if he mati koryo, he flauw. Maar if you hoor you serf na spotu, dat je do je beti vinger in of een burudu. Je verstaan. En dat is gevaarlijk. Dus sabi serefi. En no tak inego stem. Ine bemoeien aan politiek, want politiek is bemoeien aan jou. Politiek na strategie e wakatapu. Politiek na wenkri peego. Politiek na kantoro peego. Maar if a politiek boom, da ilibi boom. En no you aba boom politiek. Dem tang ori. Isabito. No go luku persoonlijk zijn tak mino fen wan woroko. Mino chis wan grong. Mino chis dati. Dat na persoonlijk sani. Want te algemeen belang zeti automatisch doe je zeti. Die verstaan hoop nanga san dati. Of te de man konfkotak politiek torangai. Samo feni. Nee, ine worko di politiek, je worko di you kondere. Isabito. En dat you abaruimte corrigera politiek di pot dape. Isabito. Maar no te mek bombiji bari kosi de je corriger. Nee. In taki fusma verstai fusma fika fena yepi. En we te you wansani. Trusiani na gron pran wansani maak je economisch weerbaar. Binnen elke vierkante meter op je perceel. De katak ay mina wan jaja sarana ma of wan jaja sarana uma. Ja, en mine na mazara dignity gambo. Ja, Pamirman, misa tanta king. Ala lisam de ja, misa tanta king. Tak, if you know echt sanamang, then it dot you kondre. Je hoort je kondre kring. Zeker 10 jaar lang met de kasanati. Maar mine zie verbeteren echt. En nogmaals, mine verif taking. Omdat mi loop mi kondre en mina was namang. En mijn actie ook toe. If you loop je kondre en je nakt op je borso, mina was namang. Dan ine dot je kondre. Je hoort je kondre kring. En je corrigeert trama ook toe. Deze amatroa dot strati. Betekent dat, no troa doti. Chara dot ga oso. Trooi no bachi en de maiko ruim op. En met dat grantangi, te wantralis baka. Get up, stand up. Stand up for your rights. Pacific, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up. Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you